god, het is weer zo wiet. De drang naar huis ben ik kwijt. De nacht is mijn kompas, hoewel dat niet de afspraak was. Ik kan er niks aan doen, het overkomt me gewoon. Mijn principes zijn gegaan, maar hebben mij hier laten staan. Verstand dus gans mijn ver van u stil de bladen ring. En weet dat ik verloren ben. Dus we doen het op karakter, de ruggengrond er langzaam